dag weer eens vleg. Maar het moeske heel grapperig. Wist ik even net wat ik zeg. We doen een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wacht op, we leven te deze keer. Opvleenen. Wist nog dat Sipke en Beboeloe juster in het bos zochten om biense boppenslag de kabouter? Ze wonen hem vreegje wat vogelgriep is. En waarom kekeltje de hin en Piekje, Beppe, Broerke en Hendrikus de hele winter opsluiten zitten matten in haar hok? Ja, een meisje bedenken gauw zulke vreemde dingen. Dat komt omdat ze overal bang van binnen. Zei het Wietse wiesprater. Dit is Stefan Biense een skoft op een boskpassensil. Bist jou dan net bang, Wietse? Vreeg het Sipke dan. Bang? Waarvoor? Kabouters worden net ziek. En als wij daar gaan, is dat voor ons een moment van sliep. Om daarna weer als een orenkabouter verder te gaan. Zo, daar binnen mijn hentjes. En ja, daar rint een keppeltje mooie witte hintjes in de bosk. Mooi, hè? Vindt Wietse. Maar als Beboeloe en Sipke weer op huis gaan, binnen ze net een soort wiezer worden. Bang? Ziek? Sliepen? Snapst u er wat van, Sipke? Nou ja, meesten binnen dus overal bang voor. En daarom hadden we Kekeltje, Broerke, Beppe en Hendrikus nou ophakje. Ik geloof dat het zo ongeveer is. Tja, nou, daar kunnen we net een soort onder de hand, denk ik. Zei Beboeloe dan. Miauw, hoi, ik ga goed meis. Miauw. Daar is Jannie. Hoi, Jannie. Goed nice, zei je. Mooi, wat is het? Nou, de kerkeltje die... Miauw, ze gaan op vakantie. Ja, ze moest mij de hele winter binnen zitten, hé. Dat ze hadden ze even goed night, toch? Miauw, last minute, hé. Timbuktu, lekker warm en daar hoegen ze net op de hakjes, ja. Miauw. Hé, wat geweldig. Roept Sipke uit. Goh, ja, wat een idee. Oh jongens, daar haast Piekje ek al. Ik kom om dag te sissen. Wij gaan op vakantie. De hele winter lekker voort. Oh, daar gaat het vleentuig al. Zullen we even zwaaien? Hoi Piekje, hoi alle gedden, hoi. Hoi Kekeltje, en de meid. Hoi. Dag. Hoi Kekeltje. Hoi, goeie reis. Dag. Hoi. Hoi jongens. En voorast lekker